claro, papiamento forma parte de nossa identidade. Para sobre nós identificarmos mesmo, nós tour via mesmo idioma que nós tour papia, o idioma nacional papiamento. Aruba tem potencial enorme para o que é arte contemporânea. De geschiedenis. Nou, dan moeten we vrij ver teruggaan. Aan het eind van de 18e eeuw begon de maatschappij ter bevordering van nijverheid en handel al met het collectioneren van boeken en tijdschriften. Het werd niet gecollectioneerd. En dan krijg je in de 19e eeuw, noem het maar de eeuw van het, en dat is het ook, de eeuw van het imperialisme, dat de koloniën een grote rol gaan spelen. De aandacht richt zich zowel op Nederlands Oost-Indië als West-Indië, Oost wat meer. En nou, dat groeit en bloeit. In Nederlands Oost-Indië worden de buitengewesten onder koloniaal bestuur gebracht. Wil je een ander volk besturen, moet je de zeden en gewoonten kennen. Antropologie gaat een grote rol spelen daarom. Linguïstiek, de landbouw komt van de grond, de plantagelandbouw. Nou, dat leidt ertoe dat in 1864 de secretaris van die maatschappij die ik net noemde, Frederik van Ede, het Koloniaal Museum, de voorloper van dit instituut in Haarlem, opricht. Na 1950, Holanda está começar com o processo de decolonização. E a pergunta surge, que começa a fazer com o instituto? Toen is de doelstelling van dit instituut en ook van de bibliotheek aangepast en zijn we een bibliotheek van ontwikkelingslanden in tropen en subtropen geworden. Eigenlijk gezegd kun je zeggen dat we alles collectioneren over ontwikkelingslanden. Uitgezonderd de puur exacte wetenschappen en de echte zuivere linguïstiek. Hier vind je nauwelijks taalstudies. Wel de orale traditie, wel de romanliteratuur, wel de problemen van de meertaligheid. Er zijn 2 bibliotheken in het KIT. De centrale bibliotheek van het instituut, dat is waarvan we nu in de leeszaal zitten. En er is een bibliotheek in het museum, museumbibliotheek. Nou, het verschil tussen die 2 bibliotheken is dat de centrale bibliotheek heeft een wetenschappelijke functie. Er komen studenten, onderzoekers, professionals. En in de museumbibliotheek is meer voor het algemene museumpubliek. Dus dat is meer algemene informatie over landen en ontwikkelingssamenwerking. En daar komen museumbezoekers, het is een soort openbare bibliotheek, zou je dat kunnen zeggen. Wat mij opgevallen is dat in het verleden eigenlijk niet zo heel veel over het Caribisch gebied en over de Nederlandse til is geschreven. Pero lo que tatiki para el instituto, ta masha hopi, comparar con lo que nos mest acostumbrado ten acceso na je. Ja, ik denk dat we ongeveer zo'n 16, misschien 1700 titels Aruba hebben. Het is daarentegen ook nog heel veel verspreid over Aruba in tijdschriften. En al die tijdschriftartikelen die zijn natuurlijk niet ontsloten. Die zijn niet via de catalogus toegankelijk. Je moet weten waar wat gepubliceerd is. Het personeel die de biblioteca lo ayudaba a lo que bota busca. De bedoeling is dat wij ze helpen bij het zoeken, als ze dat willen. Ze kunnen in een computer boeken opzoeken in de catalogus. De OPC heet dat, een online publiekscatalogus. Dan kunnen ze een formulier invullen en dan komen de boeken uit het boekenhuis. Dat is een magazijn waar alle boeken staan. Die worden dan klaargelegd voor de klanten. En dan kunnen ze al naar gelang kopieën maken uit de boeken of tijdschriften. Maar mensen die dus een internetaansluiting hebben thuis, kunnen ook op onze website kijken. Van de bibliotheek, maar ook van het hele KIT. We hebben een hele mooie website. En een onderdeel van die website is dus ook de bibliotheek. Dan kan je bijvoorbeeld kijken wat heeft de bibliotheek voor nieuwtjes. Dat staat erop, Library News. In de catalogus kan je zoeken. Op de website dan kan je dus wat kijken welke boeken je nodig hebt. También por manda een e-mail. Soms mailen we een paar keer heen en weer een beetje terug van wat bedoel je nu precies, wat wil je nu precies. Hoe kunnen we beter zoeken. Op een gegeven moment dan kunnen we bijvoorbeeld, we kunnen geen boek opsturen naar Aruba. Dat is jammer, maar dat kan niet. Maar wat we wel kunnen doen is bijvoorbeeld of een boek of een tijdschrift een table of contents opsturen. Inhoudsopgave. Dus dan kunnen
mensen aangeven op welke pagina's ze gekopieerd willen hebben. Nou, dan kan dat opgestuurd worden naar Aruba. En ja, dat is al naar gelang, als het voor educatieve doeleinden is dat over het algemeen gratis voor Aruba. Het kan zijn dat sommige speciale dienstverlening dat wat kost, maar dat is hangt een beetje af van de vraag. Er is heel veel grijze literatuur, dat zijn niet handelsuitgaven, dus of van particulieren, of van adviesbureaus of organisaties die gewoon gepubliceerd hebben over het eiland. En nou, wij zijn daar erg scherp op om juist dat soort publicaties binnen te halen. Want daar staat vaak hele interessante informatie. Ook een doctoraalscriptie van een student die bijvoorbeeld naar Aruba getogen is en daar enige maanden onderzoek gedaan heeft onder de bevolking in San Nicola. Hoe leven de mensen nu in die stad sinds de Lago daar is vertrokken en Coastal het heeft overgenomen? Welke veranderingen vinden daar nu plaats? Economisch, sociaal. Dat soort studies willen we ook graag binnenhalen. Dan zit je wel op microniveau, maar dat geeft hele waardevolle informatie over een regio, een stad.